Dancing Pelemaas wordt mede mogelijk gemaakt door deze bedrijven. Please do not be alarmed, remain calm. Do not attempt to leave the dance floor. The DJ booth is conducting a troubleshoot test of the entire system. Lava anytime you run in winter. Let me see how you a bad body sipping when you sit up on the jammy in a that. So me tell me, girl, let me see how you a bad body smoking on you block it jammy in a that. You so mad, girl, wine your body, yeah, all the for me, yeah, wine your body, yeah, all the for me. Kilometers. I don't come kilometers. I don't walk that many kilometers. Learn from the teacher. I don't take for the game, she no picture. I decide bad mind from a distance. Not this sweet, I be all of my pictures. Jeetje, wat een show, Joanna en Bashir. Nou, als daar de Fuego toch niet van afspat, dan weet ik het ook niet meer. Sjoerd, ken jij ook van die dansmoves als Bashir? Nou ja, ik heb vorig jaar, of 3 jaar geleden een poging gedaan, maar ik hou het dit keer maar bij de presentatie. Ja, dat was met jou. Ja, dat was niet voor herhaling van. Nee. Dat laten we echt aan hun over, zeker. Nou, en de No Limits, fantastisch. Mag ik nog een groot applaus? Joanna, Bashir en No Limits. Joanna, heel snel backstage, want haar zien we zo meteen weer terug. Wat was het een uitzending vorige week? Ja, vorige week hebben we natuurlijk de eerste 5 paren gezien.
hebben ze de punten gekregen. En deze week gaan weer 6 andere paren proberen nog meer punten te behalen. Maar er werden aardig wat punten gegeven vorige week. Het vloog om de oren, hoor. Nou ja, er wordt dus ook, zoals je ook hoorde vorige week, ook echt wel gekeken naar de inzet en naar de groei. En dat is ook wel mooi om te zien dat daar juryvoorzitter Nick ook extra op let. Ja, en we hadden steekpenningen en nachtelijke WhatsApp-berichtjes. Dus ik ben eigenlijk wel weer benieuwd wat we deze week gaan meemaken. Ja, ik ook. Maar het was vorige week in ieder geval een mooie show. Je had vorige week ook elke keer kunnen zien hoe de paren elkaar hebben leren kennen, hoe dat is gegaan. En ook nu gaan we even kijken hoe dat bij deze 6 paren is geweest. Ja, dat ziet er toch allemaal veelbelovend uit. Wat een leuke filmpjes. Maar ja, dit is natuurlijk al eerder opgenomen. Hebben we gezien hoe hard ze geoefend hebben. Maar ik ben eigenlijk wel heel erg benieuwd hoe het met de spanning in de greenroom is. Joyce, praat ons eens even bij. Ja, hier in de greenroom zit de sfeer er goed in. Niet jongens en meiden? Ze staan te trappelen om te beginnen. Ik sta hier naast Ruud. Ruud, ik vind wel dat je gevaarlijk dicht hier bij die beker staat. Kan ik dat vertrouwen? Zeker, zeker. Absoluut. Ik heb net een beetje gepoetst. Dus straks de winnaar gaat neem een gepoetste beker mee naar huis. Nou, hartstikke bedankt daarvoor. En heb je ook zin om zo de voetjes van de vloer te gaan? Absoluut. Ontzettend. Heel veel zin in. Een geweldig entourage, geweldig publiek. Ja, wat wil je nog meer? Dus we hebben er heel veel zin in. Nou, zoals jullie zien zit de sfeer er al goed in hier in de greenroom. Ja, zeker Joyce. En niet alleen die sfeer daar, die pols jij natuurlijk, maar ook alle sappige details, alle verhalen, die haal jij daar op. Hoe dat gaat tijdens het make-up. Jij houdt alles achter de schermen in de gaten. En dat is morgen weer te zien op tv. Dus als je niet genoeg kunt krijgen van Dancing Pelemaas, kijk ook zeker naar Joyce achter de schermen. Ja, en van Joyce wil ik eigenlijk ook wel weten wat hier voor de schermen komt. Want we hebben nog lege stoeltjes staan, Sjoerd. Zullen we ze vullen? Ja, de zaal is inderdaad heel goed bezet. 200 mensen zitten gewoon hutje-mutje in de zaal. Maar er is inderdaad een grote tafel uitgestald met nog 4 stoelen. En die zijn natuurlijk voor onze juryleden. Dames en heren, mag ik een groot applaus voor de juryleden. Nick, René, Monique en Joanna. Kijk eens, voorzitter Nick, René, de chemie en de kritische noot, Joanna snel omgekleed en Monique. Ja, Nick, daar zitten jullie weer. Ja. Is het nou een strafbankje of is het echt lol maken? Ik heb het mooiste beroep van de wereld. Oh, echt? Ja. Zullen we ruilen dan? Nee. Niet op die schoenen zeker. Joanna, je hebt je heel snel omgekleed, want jij stond hier net Ja. met de dansers van No Limit. Ja, als er nog een beetje damp van me afkomt, dan weten jullie waarom. Want jij, hoe is dat nou om zelf weer even hier te mogen shinen? Ja, het is hartstikke leuk. Moet ik erbij zeggen dat deze dans dan natuurlijk met de dansmarathon te maken had. En dat we die daarom, is nu ongeveer een jaar geleden, dat we die gedanst hebben. En dat vond ik wel leuk om die zelf mee te dansen. En die andere heb ik helaas moeten meedansen vanwege iemand die ziek was in de groep. Dus normaal gesproken vind ik het leuk om het juist uit te dragen aan de anderen. Het oefenen met No Limit en met iedereen. Ja, absoluut. Nou, het zag er echt fantastisch uit, hoor. Sprakeloos was ik. Maar René, krijg jij nou niet ook weer de kriebels? Als je dat zo ziet. Ja, eigenlijk wel. Ja. Dus volgend jaar zien we je niet achter de jurytafel, maar weer op de dansvloer? Wie weet. Surprise, surprise. En heb jij nog wat tips na vorige week? Ik bedoel, ja, die 5 paren hebben al gedanst. Nu komen 6 nieuwe paren.
Ja, nogmaals, lol en plezier. Hè. Genieten. En pak je kans, pak de vloer, pak de ruimte. En geniet van het dansen. Dat is het enige wat ik kan zeggen tegen de paren. Ja, en Monique, jij sluit de jurytafel af. In ieder geval, jij zit helemaal aan het uiteinde. Vorige week, hoe vond je het om daar op die juryplek te zitten? Leuk. Ik vind het fantastisch om hier te mogen zitten. Het voelt als een eer dat ik hier mag zitten. Ik heb altijd heel lang in de danswereld mogen zitten. En nu voelt het voor mij weer als een feestje, als een terugkomfeestje. En ik ga serieus overwegen om weer iets ermee te gaan doen. Oh, kijk. Niet alleen jij bent geïnspireerd, maar ook de mensen thuis hoorde ik al. Dus ik ben benieuwd hoeveel extra dansers er hier door Dancing Pelema's dit jaar weer opgeleverd worden. Dit is in ieder geval de jury, dames en heren. Ja, en vorige week hebben we natuurlijk 5 paren gedanst. Deze week 6 paren. En van al die paren gaat er eentje naar de finale. Eentje rechtstreeks in ieder geval. Anders zou het een hele saaie finale worden. Ja, eentje die wordt door de jury naar de finale gestuurd. En de rest, daarvan ligt het lot nog bij jou thuis in handen. En wie dat dan gaat worden, hoe je moet stemmen, dat allemaal straks aan het einde van deze uitzending. Maar dan gaan we toch nu echt met de voetjes van de vloer. We gaan daarvoor naar Baarlo, want daar zijn Ruud en Charlotte en die gaan ons heel veel kleur brengen. Ik ben Ruud Driessen, 41 jaar. Ik woon in Baarlo. Ik woon samen met Nicole en we hebben samen 3 kinderen. Rens, Jord en Wout. In het dagelijks leven werk ik bij Allers Bedrijfswagens in Blerik als controller. In mijn vrije tijd ga ik lekker veel doen met de kinderen. En ben ik vorst van de vastlandvereniging De Kook in Boulder. En voor de rest doe ik vooral hele leuke dingen in mijn vrije tijd. En ja, dat bla. Als vorst van carnavalsvereniging De Kook in Baarlo kent hij de Polonaise wel. Maar hoe gaat stijldansen met Charlotte hem af? Nou Charlotte, hoe tevreden ben je op dit moment over de trainingen? Heel tevreden, heel tevreden. Gaan heel goed. Zijn goed op weg. Passen zitten erin. Ritme ook. Techniek. Komt er nog. Komt goed. Dus gaat goed. De meeste kijken uit naar de eerste voorronde. Om te laten zien dat iemand van mijn kaliber, zeg maar, met in ieder geval heel veel motivatie, een stukje discipline en heel veel wil, kan laten zien dat je na een week of 6, 7 weken trainen, kunt laten zien dat je een dans kunt uitvoeren die voor het publiek heel erg leuk is. En zodat eigenlijk voor dit programma iedereen kan meedoen die hier aan mee wil doen. En dat lijkt me het meest leuke. En dat we uiteraard het publiek op de banken staat naar onze fantastische dans. Dat lijkt me het allermooiste. Ja, en helemaal uit Baarlo zijn hier Ruud en Charlotte op het nummer Multicolor met een cha-cha-cha. It's a sound that I never seen before. Let's hear it.
to lose it. So now what I was looking for, I see you, I see me like a lost memory that's appearing out of the blue. All is new that I see, now I truly perceive there is more than I ever knew in this field. I see all the colors in you, multicolor. I see all the colors in you, multicolor. Ja, neem het applaus lekker in ontvangst, zo Ruud en Charlotte. Kom gezellig links van me staan. Dan staan jullie dichter bij de jury dan ik. Ik denk altijd dat het voor punten scoort als jullie dichter bij de jury staan. Even op adem komen. Hè? Ja, dat dacht ik al. Maar dit is toch heerlijk als het publiek al zo begint mee te klappen. Ja, absoluut. Zonder meer. Fantastisch. Echt geweldig om hier te dansen. Echt compliment aan het publiek. Geweldig. Dat mag voor geklapt worden, toch? Ja. Charlotte, hoe vond jij het gaan, het dansen? Heel goed, heel goed. De vloer is heel glad, dus ik vind het heel knap dat je zo goed de cha-cha mee hebt kunnen volgen. Nou, ik vind het ook heel knap, hoor. Ik vond het vorige week al knap en nu nog knapper. Zullen we samen gezellig in het licht gaan staan? Doe even 1 stapje naar voren. Want dan kunnen we namelijk de jury eens even diep in de ogen aankijken. Ik ben namelijk heel erg benieuwd of de voorzitter Nick de aftrap wil geven. Nick, wat vond je ervan? Nou Ruud, je pakt het heel groots aan, moet ik zeggen. De vloer is bijna te klein, terwijl je cha-cha-cha eigenlijk heel klein moet dansen. Je pakt het heel groot aan. Prima, want past bij jou. Niks mis mee. En je begon een beetje uit de maat, als ik het goed gezien heb, maar je herstelde het bijna wel. Ja? Maar je trok je... Ja, het ging goed. Eén ding. Kijk, als het niet helemaal lukt met je pasjes, dan moet je zieltjes zien te winnen. Hè? En dat deed je heel goed. Hoor je dat? Je hebt zieltjes gewonnen. Ja, mooi toch? Mooi, dankjewel. Ja, Joanna, die kijkt zo van, ja, mijn zieltje ook. Dus die wil echt heel graag wat zeggen, volgens mij. Ja, ik zit op het puntje van mijn stoel, want ik vond dit echt een supermooi eerste optreden. Wat ik wel jammer vond, want ik wil natuurlijk wel wat meegeven, hè, zodat jullie de volgende keer wellicht dat mee kunnen nemen in de volgende show. Ik had het heel graag gezien dat jij ook het gezicht naar deze kant had gedraaid. En dan hadden we nog meer van je kunnen genieten. Overal een leuke performance. Ik ben om. Ik zit op het puntje van mijn stoel. Ruud, zit jouw vrouw soms in de zaal? Ja, die is aanwezig, ja. Maar die zit dus niet achter de jury? Nee. Zullen we de volgende keer afspreken dat we er achter de jury zetten? Ja, dat is goed. Ze zit toevallig wel net achter de jury, maar helemaal rechts. Maar dus, ja, dankjewel voor het compliment, of voor de tip. Dus daar gaan we zeker iets mee doen. Ja, dan kun je gewoon blijven aankijken namelijk. Ja, dat is heel mooi. Dat is heel mooi, heel mooi. Ik ga jullie lekker naar Sjoerd sturen. Kunnen jullie nog eventjes uitpuffen? Ja? Mag ik nog een keer een groot applaus? Oh, ik ben over jouw vrouw bezig en over... Zullen we de punten ook doen? Ja? Ja, Charlotte wil graag punten, toch? Ja, ik wil ze wel zien. Ja, kom maar. Maar wat een stilte in de zaal. Zo spannend is het niet. Hier mag voor geklapt worden, hoor. Wat een mooie punten. Lekkere binnenkomer. 28,5. Ja, ik ben er heel tevreden mee. Echt. Ja. Geweldige opening van vanavond. Dus dankjewel. Ja, en voor vanavond gewoon meteen met de eerste plaats beginnen, toch? Dat is altijd fijn. Dat is altijd fijn. Dat nemen ze niet meer af. Altijd fijn. Nou verlos ik jullie echt. Jullie mogen naar Sjoerd. Super gedaan. Zo, 28,5 punt. Dat is prima als je mij vraagt. Maar als je het jou vraagt, Ruud? Nou, jij mag gaan tellen. En daar hebben we dan een half puntje van mij meer bij. Voor mij was het 28. Maar ja, goed, ik ben er heel blij mee. Ik bedoel, al waren het er 30 of 26. Dit is fantastisch om mee te maken. Echt super.
Oh, het gaat je vooral gewoon om de entourage en de sfeer. En dat is vooral wat bij jou op draait. Daar gaat het zeer zeker om. Maar goed, het is altijd natuurlijk leuk als je de beker mee naar huis gaat nemen. Dat is vooropgesteld. Ja, extra gepoetst natuurlijk al door jou. Ja. En jij, ben je tevreden met de punten of waar had je op gemikt? Ik ben heel tevreden. Ik ben ook heel trots op Ruud. Hij heeft menig zondagmorgen voor mij moeten opofferen om te oefenen. En vanaf 0 beginnen en dan toch hier zo staan, vind ik heel knap. Dus ik ben al heel tevreden. Nou, ik zie dat je er flink van hebt gezweten, Ruud. Dus ga dat vooral afdeppen, uitrusten. En dan mag je tevreden in de greenroom gaan zitten. Dames en heren, Charlotte en Ruud. En van Baarlo gaan we naar Echel. Want daar woont een stratenmaker. Ja, we gaan kijken naar Leon en Truus. Ja, ik ben Leon Timmermans. Ik woonachtig in Echel. En mijn werk dat is tuin aanleggen, bestratingen. Dus ik kom eigenlijk wel een heel vele maas. En voetballen zijn mijn hobby's. Ja, daar heb ik er druk genoeg mee, dus daar krijg ik mijn tijd al mee om met dit. En mijn kinderen thuis, het gezin. Geen klinkers leggen, maar lekker op de vloer een quickstep dansen met Truus. Natuurlijk met pak aan. Ik heb normale spijkerbroek aan, de werkschoenen, noem maar op. En, of de sportkleden, maar nog nooit een pak. Ik heb nog nooit een pak aan, dus dat zal wel voor de hele familie wennen zijn. Vandaag in ieder geval wel in pak, of in ieder geval gedeeltelijk in pak. Laat je er niet door afleiden en geniet vooral. Voor de quickstep die zij gaan dansen op Dance Monkey. Leon en Truus. They say, oh my God, I see the way you shine. Take your hand, my dear, and place them both in mine. You know you stopped me dead while I was passing by. And now I beg to see you dance just one more time. Ooh, I see you every time. And oh my, I like your style. You make me wanna try. And now I beg to see you dance just one more time. So they say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I'll make you do it all again. They say, dance for me, dance for me, dance for me, oh, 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 oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I'll make you do it all again, all again. Zo. Nou, dat liep goed hoor. Kijk eens, mogen jullie erbij komen staan, Leon en Truus. Zo, Leon, je glittert helemaal, joh. En hoe vond je het gaan? Ik vond het prima gaan. Ja, het glittert wel, maar ik gleed ook wel een paar keer uit. Oh, echt? Oh, ik had het helemaal niet gezien. Oh nee, Truus zegt niet allemaal zeggen, want dat hadden ze bij de jury ook helemaal niet gezien, hè? Dat was wel de bedoeling. Maar... eens even kijken of ze er iets van hebben gezien. Monique, is jou iets opgevallen? Ja, ik zag het inderdaad wel. Maar dat maakte helemaal niks uit. Want ik vind dat je het subliem gedaan hebt. Echt alle passen heel netjes uitgevoerd. En het pak staat je fantastisch. Misschien een tip voor elke dag. Daar niet allemaal van. Nou, nog 1 keer, denk ik. Ja, ik vind jullie een prachtig paar samen. En jullie benutten de hele zaal. Het zweefde hier voor me op de vloer. Dank jullie wel. Nou, jij ook bedankt, Monique. René, er is in ieder geval iets gematcht.
Matcht dat ook de chemie? Of hoe zie jij dat? Jawel, zeker. Ja, zeker. Ze hebben mooi gedanst. Alleen zag ik een huppelpasje elke keer bij het sluiten van de voeten bij Leon. Dat is een beetje jammer. Maar voor de rest, Leon, pet je af dat je dat zo voor ons kan brengen. Ja, dankjewel. Hij is er sprakeloos van, hè? Had ik commentaar een beetje erger van jou verwacht. Dat doe je al bij anderen. Denk ik, oké, ik bereid me erop voor, maar dit viel wel mee. Dat is goed om te horen. En dan gaan we kijken of dat ook betekent dat je daardoor ook een hoog punt gaat scoren. Mogen jullie de cijfers even klaarleggen? Mogen jullie ze even bij je nemen? En dan gaan we kijken wat de score voor jullie gaat worden. Juryleden, zijn jullie er klaar voor? Dan zie ik graag jullie cijfers voor Leon en Truus. Een 7,5, een 7, een 6,5 en een 8,5. Dat zijn 29,5 punt. Monique, hoe komt het dat je zo hoog punt geeft? Ja, ik vind gewoon dat hij het heel netjes heeft uitgevoerd. Heel gecontroleerd, de stappen. Ik vond het heel netjes. Ja. Ja, geweldig. Er zit volgens mij nog meer in, maar hoe hij dit heeft neergezet, heel knap. Nou, vanuit een 8,5 is er in ieder geval nog groei te behalen. Ja, en dan mogen jullie even 1,5. uitgroeien met deze punten in de green room. Dankjewel. Maar Leon en Truus, wat heerlijk om jullie zo te zien. Volgens mij is er wel een last van je schouder gevallen, of niet? Het viel mee, want de repetitie dat ging helemaal mis. Maar dat was, ik noem het maar een voetbalbal. Het is voor mij makkelijker. Het was te klein. En nu is het een beetje ruimer geworden en dan ging het wel beter. Maar ik heb jou niet buitenspel zien staan. Nee, dat klopt. Daarom ging het niet goed. Maar de repetitie heb je niet gezien misschien. Nee, de repetitie heb ik denk ik even gemist. Maar je had ook een goede aanvalster, toch, bij je? Zeker, zeker. Anders zou ik hier niet staan. Ja, maar Truus hebben we wel eerder over de vloer zien zweven, toch? Hoe is het voor jou om het tweede seizoen mee te maken? Nou, toch even goed weer net zo spannend, moet ik eerlijk zeggen. Maar ja, het is wel weer leuk om het met z'n allen zo neer te kunnen zetten hier. Dus... En jullie zien er allebei echt verschrikkelijk mooi uit. Wat een mooi paar zijn jullie samen. Voelt dat ook goed? Ja, dat voelt goed, ja. Ja, we dachten, we passen ons aan een beetje op de jury, ja. Dus, Vroeger, even terug in de tijd weer, hè. Toen waren we 14 jaar, toen hadden we elkaar al leren kennen. Maar we hadden geen relatie of niks. Oh, ja, Joyce, ik weet niet of je mij hoort. Misschien gaat Joyce komt nu in mijn oortje. Dit zijn jouw roddels, hè? Dit zijn jouw roddels en verhalen. Nee, maar ik ga jullie gewoon heel gerust weer naar Joyce in de Green Room toesturen. En wie weet zien wij morgenavond alle andere verhalen die jullie opbiechten. Succes! Dank je. Goed, dank je. Jarenlang stond hij aan het roer van kasteel de Keverberg. Maar ik ben benieuwd of hij ook zo kan dansen als een kasteelheer. Marcel is de afgelopen weken volop in training samen met zijn nieuwe danspartner. Ik ben Marcel van Bergen, 60 jaar jong, 56 jaar in de Kesselse gewoond. Dus ik denk dat ze me daar wel kennen. In het dagelijks leven ben ik ondernemer. En een van mijn hobby's is dansen met Cindy. Ik denk de allerlaatste noot van het eerste nummer. Volgens mij valt er dan wel iets van ons af. Dus ik denk dat ik daar wel naar vooruit kijk. Jij? Ja, ik kijk ook helemaal de hele show uit. Lijkt me leuk. Okay. Maar ook wel spannend natuurlijk. Goed. Kijken we allebei ergens naar uit. Ja. En uit Kessel zijn hier Marcel en Cindy met een Roomba op Lady Gaga.
Letters on the sky, burning in your eyes. You look at me, babe, I wanna catch on fire. It's buried in my soul, like California gold. You found the light in me that I couldn't find. So when I'm all choked up but I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Lovers in the night, though it's trying to ride. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that's you will never die. So when I'm all choked up and I can't find the words, every time we say goodbye, baby, it hurts. When the sun goes down and the band won't play, I'll always remember us this way. Wat fantastisch, Marcel. En Sandy, kom bij me staan. Oh, nou, ik ben helemaal sprakeloos. De romantiek spatte er vanaf. Hoe voelde het voor jullie? Nou, ik ben de afgelopen weken wel een aantal keren uit mijn comfortzone moeten komen, hoor. Dus, maar het lukte volgens mij. Ja, ik vond het er heel spannend uitzien. Ben je tevreden over het resultaat? Ja, absoluut. Ik heb hem echt wel heel moeilijk gemaakt. En ik ben heel erg trots op hem. Nou, ik vond het er super professioneel uitzien. René, wat vond jij ervan? Is dit een beetje jouw dans, zo? Die rumba? Ook ja. Ja, ik heb heel wat dansjes die ik leuk vind. Rumba, een heel romantisch dans. Ik heb een vraag aan Marcel. Ben je nou verliefd? Nou, hoe kun je niet verliefd zijn op zo'n vrouw? Dus. Ja, heel mooi gedaan. Het is best wel moeilijk dans en zeker het chemie tussen de twee is heel belangrijk in een romantische dans, zoals de rumba. En verder, ja, heupbeweging, ja, dat ga ik niet mee tellen, maar eigenlijk hoort dat meer heupbeweging, meer beweging, zwoele beweging. Maar voor de rest heel mooi gedaan en heel mooi muziek en alles, dus ik ben tevreden. Ja, daar mag voor geklapt worden. Dat is een heel mooi jurycommentaar. Maar volgens mij zijn we er allemaal stil van. Ja, Nick, je zit al naar mij te knipogen. Volgens mij wil je wat zeggen, of niet? Nou, als ik zo'n dame voor me had en dit allemaal presteerde voor mij, zou ik ook verslag zijn. Af en toe was je even de maat kwijt, Marcel, maar je pakt je heel goed, moet ik zeggen. Ja. En dit is een van de moeilijkste dansen die er is. Ja. En dans het maar eens vol, zo'n hele langzame maat. Maar je deed het heel goed. Techniek met die voorvoet doorstrekken, dat soort dingen allemaal. Nou ja, en die blik van haar naar jou toe en ja, andersom natuurlijk ook. Ja, dit is echt rumba. Voor mij super. Ondanks de kleine foutjes, een super dans. Dit is toch wel commentaar om trots op te zijn? Ja, absoluut. Maar er mag ook wel wat ruimte zijn voor verbetering voor de volgende keer. Dus dat nemen we mee. Ja. Zullen we eens kijken of het ook wat doet met de punten? Ja, ik ben benieuwd, dus wacht af. Zijn jullie er klaar voor, jury? Wat een stilte. Jullie hebben iedereen stil gekregen hier. Ik weet niet wat ik meemaak. Nou, laat ze maar zien. Oh, ho, ho, ho. Wordt hier gewoon de eerste 9 uitgedeeld. Die is voor jullie. Ja, daar word ik ook stil van. Dus dank je wel voor het vertrouwen. Ja.
En dan gewoon even in totaal hier je eerste keer op die vloer en 33 punten meepakken. Ja. Nou, dat is een mooie avond vandaag, dus top. Dankjewel allemaal. Nou, applaus, meer dan verdiend. Ga lekker naar Sjoerd, naar de green room. Ja, 6 weken geleden toen ontmoetten wij elkaar met z'n drieën voor het kasteel in Kessel. Toen vertelde je, ja, ik heb wel eens wat gedanst. Maar was het dan nog in die 6 weken, die aanloop, nog extra moeilijk, nog veel oefenen naar dit moment toe? Ja, daar zit een kleine pauze van 30 jaar tussen, dus dan heb je even nodig om het weer op te starten. Nou, Cindy ging nog op vakantie, er waren 2 weken, ja, die moesten we even inhalen. Dus het was dringen op het laatst, ja. En dan toch zo'n hoge score. Komt dat door het talent van Marcel of dat jullie zoveel geoefend hebben, Cindy? Nou, hij was wel echt heel leergierig. Hij heeft zelf nog heel veel geoefend. Stuur me even filmpjes door, zei hij dan. Heeft hij thuis nog geoefend. Dus ja, hij heeft het gewoon supergoed gedaan. Want het is gewoon niet makkelijk inderdaad, Roomba. Ga er maar aan staan, ja. Nou, wat superleuk om te horen. Gefeliciteerd met deze hoge score. En dan gaan we kijken of dat jullie uiteindelijk naar de finale zal brengen of niet. Ja. Marcel en Cindy voor Kessel. Ja, wat een rust. Maar volgens mij komt er nou wat tempo in. We gaan kijken naar Corita en Denzel voor Koningslust. Ik ben Corita Vermegen, 48 jaar oud. Ik heb 4 kinderen, Janiek, Kai, Karsten en Skip. En een man, Marco. En ik ben op het moment druk bezig met de joekspel, speel ik saxofoon en voorbereid een liedje van carnaval. Muziek maken doet ze graag, maar dansen op muziek is andere koek. Gelukkig helpt Denzel haar hierbij. Hoe gaan de trainingen? Ja, ik denk best redelijk. Wat zeg jij, Ik vind het ook zeker heel goed gegaan. Het is, je leert snel, je snapt de leiding, dus ik denk dat we wel mooi kunnen neerzetten. Nou, ja, laten we dat hopen dan. Hè. Het meeste verheugt me denk ik op de allerlaatste stap dat we kunnen uitdansen, dat we klaar zijn. Ja, is dat goed? We zijn klaar. Ja, dat was het. Ja. Nou, volgens Denzel leerde Corita snel, maar of dat er ook voor heeft gezorgd dat ze de jive mooi hier op het toneel gaat brengen, dat is natuurlijk de vraag. Geef ze een groot applaus. Corita en Denzel voor Koningslust. My soul, what's wrong with me? I'm itching like a man on a fuzzy tree. My friends say my game war's a ball and made love. I'm all shook up. Ooh, ooh, yeah, yeah. When my hands are shaking and my knees are weak, I can't seem stepping on the hold your feet. Ooh, what do you think of when your house is locked and made love? I'm all shook up. Ooh, ooh, yeah, yeah. Well, please don't ask me what's on my mind. I'm a little mixed up and all I'm feeling fine. I look good, but I look best. My heart beats so you're scared of me, but damn it, when she touches my hand, the one a cheer I got. Her lips are like a bottle of can of a shot. I pride to say that she's mine, but I can't buy love. I'm all shook up. Ooh, ooh, yeah, yeah. Well, my tongue gets tired when I try to speak. My inside shaking like I'm living a tree. There's only one care about his body and mind. That's the how that girl I'm alone so fine. When she touched my hand, the one cheer I got. My lips are like a ball of can of its own. I'm trying to say that she's mine, but I can't make love. I'm all shook up. Nou.
Nou, dat ging er heel vrolijk aan toe. Kom maar bij mee. Dan gaan we eens even kijken wat de jury ervan te zeggen heeft. Even kijken, wat jij hier staat, Corita. Komt Denzel ernaast staan. Nou, ik zou graag even jouw reactie willen vragen, maar ik wil eigenlijk meteen even naar Monique. Want jij vindt het heel belangrijk, Monique, dat er enthousiasme is, dat mensen genieten. Nou, dat was wel te zien bij Corita, of niet? Big smile de hele tijd. Maar af en toe zie ik wel, als jij een draai en dan kijk je hoe en dan doe je hoe. En dan zie ik dat je toch daar een twijfel of een beetje onzeker daarin overkomt. Misschien dat je daar de volgende keer echt nog op kan trainen voor jezelf. Dat die uitstraling ook blijft en dat dat een constante uitstraling ook blijft. Ja. Er ging ook heel veel mes, dus ik had heel veel hoedjes. Ja, en laat dat dan niet zien in je gezicht, want ja, dan komt het ook, dan ziet het publiek ziet het dan helemaal niet. Maar ik zie je twijfel dan in je gezicht en dat is dan jammer. Ja. Want Corita, je staat hier met een big smile, jij danst met een big smile. Is dat echt iets, want ze zeggen altijd blijven lachen, altijd blijven lachen. Is dat iets wat gewoon gebeurt bij jou of echt iets wat je hebt getraind? Nee, dat heb ik niet getraind. Nee, volgens mij eerder staan te huilen nou. Nee. Je hebt echt staan genieten gewoon. Ja, dat wel. Maar het ging, zo slecht even nog niet vaak gegaan volgens mij. Oh, nee? Nee, ik vond het hartstikke goed gaan. Het is ook een hele leuke dans natuurlijk. Hoe kun je dit dansen en niet lachen? Ik bedoel, superleuke dans. Ja. Ja. Maar Corita, ik hoor je zeggen, zo slecht heeft het nog niet vaak gegaan. Wat ging er mis dan? Ja, van alles. Ik hoor meerdere als één stapje. Ja. Nou, dan gaan we eens even kijken of René dat heeft gezien of dat hij vooral dat enthousiasme bij jullie zag. Ja, ik heb het een en ander gezien, maar ik moet eerlijk zeggen, ik ben helemaal om. Het is geweldig. Een lach van jou, het is heel aanstekelijk. En ja, ik heb er heel erg van genoten. Ik hou er gewoon van, jive, een swingende dans en dan zo'n uitvoering met jouw lach. Ik zag niet eens de fouten, ik keek alleen naar jou, je staat te lachen en te genieten. En daar gaat het om. Kijk, daar gaat het om. Nou, dan kijken we nog een keer richting de jury wat ze daar dan van gaan maken, van datgene waar het om gaat. Toch dat enthousiasme, de jive. En Denzel, jij bent volgens mij heel enthousiast, hè, ook? Ja, ik ben heel enthousiast. Ik vond het hartstikke goed gaan. Ja, die paar stapjes om dan weer het ritme te komen, dat is altijd even struggelen, maar het was hartstikke leuk. Het voelde ook hartstikke goed, dus ik ben echt super trots. Die chemie die heeft René vastgezien, dat denk ik ook. Oké, dan kijken we naar de jury. Welke punten gaan jullie geven? En Denzel en Corita. Een 8, een 7,5 en nog een 7,5. Nou, Corita. Dat zijn 31 punten. Dat is best wel een hoge score, hè? Boven verwachting, nee. Ja. Onterecht kritisch op jezelf. Nee, dat denk ik niet. Nee. Nou, dan gaan we zien, Corita, als je de volgende keer eens alles goed gaat zoals je het wil, hoe hoog die score dan wel niet gaat zijn. Mogen jullie er bij Natalia nog even over nakletsen. Dankjewel. Nou, Corita en Denzel, ik vind het zo leuk om jullie op die vloer te zien. Daar spat gewoon het enthousiasme vanaf. Ja. Ja, jij niet, vind je? Ja, nou, ik ben wel enthousiast. Maar er ging echt, in mijn beleving, echt heel veel fout. Ja, gematigd positief, hoor ik al. Ja, ik was gewoon vaker kwijt, moesten weer in de pasjes zien te komen, ja. Nou, volgens mij hebben jullie de jury goed kunnen overtuigen, toch, Denzel? Ja, Corita zei het al, die paar pasjes, dat voelt dan allemaal zoals het helemaal fout gaat. Maar die chemie en de lach zat er nog steeds in. Dus ik heb leuk kunnen dansen. Ik vond het echt superleuk. Ja. Ja, en ik zag volgens mij ook heel veel trotse oogjes in het publiek. Heb jij een aardige fanbase meegenomen? Ja, ik heb mijn familie meegenomen, wat vriendinnen. Ja, er zit van alles in de zaal. Ja. Dat doe je goed, Corita, want die moeten dadelijk allemaal gaan stemmen. Hè? Dat weet je, hè? Ja, zeker. Allemaal stemmen, ja. Nou, ik denk dat jullie eventjes lekker gaan zitten, watertje drinken en even bijkomen, of niet? Ja, dat gaan we zeker doen. Ja. Geniet ervan. Oké. Super, dankjewel.
Ja, onze volgende kandidaat, of eigenlijk ons volgende paar, dat bestaat uit Ricardo en Inge. En Ricardo heeft normaal een eigen sportschool. Daar geeft hij ook af en toe wel eens een danslesje. Maar hij zei vooral de stapjes snap ik. Maar of dat klassieke dans of dat mij gaat lukken, dat weet ik niet. Nou, we gaan zien hoe het de afgelopen weken afging. Ik ben Ricardo Gerards, ik ben 28 jaar en ik ben eigenaar van Sportcenter Balance. En dat doe ik dagelijks met heel veel plezier. Sportief is hij dus wel, maar lukt het hem ook om te dansen met Inge? Ik heb wel wat lessen gegeven op muziek, dus het ritme, de muziek, dat hoor ik wel. Alleen de bewegingen, dat valt toch wel tegen. Dus, daar heb ik echt wel aan moeten wennen, ja. Ja, en van het ritme in de spierballen gaan we naar het ritme op de vloer. Met Ricardo en Inge op het liedje Schiffers uit Panningen zien wij hier een bachata. To the heart, I never kissed a mouth that tastes like yours. Strawberries and something more. Ooh yeah, I want it all. Lipstick on my guitar. Fill up the engine, we can drive real far. Go dancing underneath the stars. Ooh yeah, I want it all. Got me feeling like I wanna be that guy. I wanna kiss your eyes. I wanna drink that smile. I wanna feel like my soul's on fire. I wanna stay up all day and all night. Yeah, you got me singing like, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when we see the party's over, then we bring it right back. And we say, ooh, I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when we see the party's over, then we bring it right back. Ja, of ik plaats wil maken op de vloer, maar zeker wil ik dat. Ik kom gewoon even van de andere kant op. Want jullie hadden wel wat ruimte nodig. Wat fantastisch. Ricardo, was je eerste reactie? Vooral buiten adem toch wel een beetje. Dat snap ik, dat snap ik. Maar die spierballen van jou kwamen goed te pas. Het ging goed, daar ben ik heel blij om. Het ging net inderdaad wel een beetje anders, maar vandaag ging het volgens mij goed. Ik ga niet zeggen wat er misschien niet goed ging, want de punten moeten eerst gegeven worden. Maar daarna ga ik het pas zeggen. Ja, heel slim, heel slim. Nou, ik vind dit wel even... Joanna, hoe vond jij dit? Met al die lifts en draaien en... Ja, ik vond het geweldig. Dit is dan ook wel echt een steltje wat ik persoonlijk heel erg leuk vind om te zien. Maar jullie hebben het ontzettend goed gedaan. Een mooi koppel. Ontzettend mooi gekleed. Ik kan nog wel even doorgaan, denk ik. Ik vond het echt een hele mooie... Ja. Ja. Ik ben om. Jij bent om? Ja, ik ben sprakeloos, zoals je merkt. Ja, echt. Ja, ik zie aan de ogen van de dames dat je hun hart wel hebt veroverd. Toch, Monique? Ja, helemaal. Ik vond het fantastisch. Een topprestatie samengeleverd. Een prachtig koppel samen. Mooi jong. Professioneel ogen jullie. Echt, komt heel goed tot zijn recht samen. Natalia. Ja, volgens mij zien we ook hier wel heel wat trainingsuren, of niet, Nick? Ja, weet je, ik vind het nou zo leuk om dit eens een keer te zien. Hè. Hij komt uit echt de mannenwereld, hè, sportschool, noem maar op. Toen ik dan de eerste keer bij jou moest komen, dacht ik van... moet ik hem gaan vragen voor dit soort dingen? En dan zie ik je met die armen en over de en onder de... Ja, jongens, dit is echt allemaal aangeleerd. En dit is gewoon een kwestie van doorzetten en willen is kunnen bij jou.
Ja, het zijn allemaal vragende ogen volgens mij. Nou, René, kom op. Dan jij ook nog even. Bachata. Toen ik hoorde dat ze bachata gingen dansen, ik zeg, oh nee. Bachata kan een hele saaie dans zijn. Maar jullie hebben echt iets geweldig van gemaakt. Echt, chapeau. Echt. En misschien wat velen niet weten, is bachata is een romantische dans. Hey, you got me. Ja, met zo'n mooi jurycommentaar, dan moeten ze toch ook nu eens even mooie punten laten zien, of niet? Ja, dat hoop ik wel, ja. Dat moet nou wel. Nou, zullen we het ze vragen? Jury, mogen wij de punten? Er komen nog paren, hè? Ja, ik vind dat ook. Ja, kom maar. Ja, dit is heel gauw tellen, maar dit zijn gewoon 37 punten. En net hadden we de eerste 9. Nou, hier zie ik nog meer 9's. Dit is toch fantastisch? Ja, ik ben er heel blij mee. Daar hebben we natuurlijk voor getraind. En dat het dan nou ook dan echt lukt, ja, dat is hartstikke mooi. Ja. Nou, ga maar lekker genieten in de green room. Nou, jullie staan bovenaan. Daar mag je even op reageren, hoor, Ricardo. Ja, daar ben ik natuurlijk heel blij mee. Niet verwacht, want hoe het net ging, hadden we toch nog wel wat aandachtspuntjes. Maar ik ben blij dat het nou toch wel goed kwam. Ja. Dus tijdens het, als dit de punten waren, dan ging het tijdens het oefenen eigenlijk voor een 10? Nee, toen ging het... ja. Nee, ja, weet je, we hebben inderdaad heel hard geoefend en we zijn gewoon blij dat het is gelukt nou. Ja, want ik moet even de kritische vraag stellen, hoor. Want jullie zijn natuurlijk... Jij kunt al een beetje dansen, omdat je ook die danslessen geeft, wat pasjes. Maar is er wel veel geoefend? Anders is het niet eerlijk natuurlijk voor iedereen die vanaf 0 begon. Ja, er is veel geoefend, maar ik moet je toch even terechtwijzen, is een groot woord. Maar jij zei net dat ik danslessen gaf. En dat is niet zo. Ik geef sportlessen, dus dat is heel wat anders. Dus dit was voor mij echt helemaal buiten mijn comfortzone. Maar Inge heeft mij daar goed in geholpen en Gabi ook, daar zit hij. Ja, fantastisch hoe hij mij heeft geholpen. Ja. Van wie is Gabi? Gabi is haar vriend en danspartner en die heeft mij ook ontzettend goed geholpen. Ah, kijk, ja, die kan je natuurlijk die mannelijke tips geven. Dat is voor Inge wat moeilijker. Nou goed, ga er lekker van genieten van deze voorlopige eerste plaats. Dankjewel. Ja, en dan hebben we nog 1 kerndorp te gaan, namelijk Grashoek. Laten we kijken naar Oscar en Judith. Ik ben Oscar Merks, geboren in Eindhoven, 61 jaar, vader van 3 zoons en woonachtig in de Grashoek, samen met Nicole. Mijn hobby's zijn fietsen en alle sport volgen die ik maar kan volgen. Met nieuwe knieën moet Oscar eraan geloven. Hij danst met Judith de rock'n'roll. Nee, het is inderdaad niet niks. Ik merk er wel een heel klein beetje van een dag daarna, maar dan pak ik mijn pijnstillertje meer en dan komt het vanzelf wel weer goed. Ik weet nog, toen ik Oscar voor het eerst zag, dat hij zei... ik hoop dat ik een beetje dans krijg, niet te heftig. Want ik heb dus nieuwe knieën. Nou, een heftige dans is het dus wel geworden. En we gaan zien hoe dat gaat lukken. Dames en heren, dit zijn Oscar en Judith met Rock Around the Clock. Een mooie rock'n'roll dans. One, 2, 3 o'clock, 4 o'clock, rock. 5, 6, 7 o'clock, 8 o'clock, rock. 9, 10, 11 o'clock, 12 o'clock, rock. We're gonna rock around the clock tonight. Put your glad rags on, join me home. We'll have some fun when the clock strikes 1. We're gonna rock around the clock tonight. We're gonna rock, rock, rock till broad daylight. We're gonna rock around the clock tonight. When the clock strikes
Kijk eens, de high five is terecht hoor. Kom er lekker bij staan. We hebben net hoge punten gezien, maar we gaan dadelijk kijken of dat hier ook zo ging. Ja, vermoeid denk ik, hè, Oscar? Ja, zeker als je niet aan bent. Nou ja, Judith is het wat meer gewend, dus dan zal ik haar even de eerste vraag stellen. Hoe moeilijk is dat voor een man om zo'n dans te leiden? Best lastig, ja. Het is best wel lastig om aan te geven wanneer je wat gaat doen. En dan moet je ook vrij snel reageren. Ja. En als dat fout gaat, dan gaat het goed fout. En dat was nu niet zo, hè? Nee, het ging super. Ik ben heel trots, ja. Nou, Judith is in ieder geval heel trots. Jezelf ook? Ja, ik zelf ook. Ja, ik sta er wat te kijken dat ik dit heb bereikt met alles wat ik onder de ledematen heb. Dus, letterlijk onder de ledematen, ja. Gelukkig. Nou, dan gaan we eens even naar het jurycommentaar kijken. Voorzitter Nick, wat dacht je ervan? Ja, wat dacht ik ervan? Met die kunstknieën sowieso al heel bijzonder. Ook hier kun je wel zien dat je in een paar weken tijd heel veel kunt leren. En het zegt niet van dat je elke dag geoefend hebt, want zij heeft een dansschool, dus ze heeft hartstikke druk. Ze is ziek geweest, dus het zijn misschien 6 lessen, 7 lessen geweest. Maar het is gewoon, het gewoon willen en doen. Klaar. Hupsakee, we gaan ervoor. En ook, je mist een paar keer een pas, maar als je dan uit een sprong komt en dan weer alles oppakt, ja, dit alleen al. Top. Ja. Nou, voorzitter Nick is positief. Ja. Kijk hoe René er tegenaan kijkt. Weer zo'n leuke dans. Ik heb van jullie genoten. Oscar, je hebt het echt fantastisch gedaan. Dank u wel. Maar volgens mij speel je wel een beetje vals, want je hebt 2 nieuwe knieën, hè? Ja, ik heb het door. Ik heb het door. Moeten gereviseerd worden op tijd, hè? Nee, en 1 wordt fantastisch. Nou, kijk eens, wat een commentaar. Nou, jullie staan hier zelf ook helemaal te stralen na deze uitputtingsslag. En dan gaan we maar eens kijken of dat ook iets waard is geweest. Jury, neem de cijfers er eventjes bij. En dan gaan we kijken of jullie over die monsterscore van Ricardo en Inge heen kunnen komen. Maar anders helpt veel punten ook al. Hè? Dat helpt al mee om in ieder geval een stapje verder te komen. Ja, zijn jullie er klaar voor? Neem de cijfers erbij, jury. Even kijken. We gaan kijken wat ze jullie geven. Nick, die geeft een 9,5. Joanna ook een 9,5, een 8,5 en een 8. Nou, geweldig. Het komt volgens mij, als ik snel reken, net niet aan die monsterscore, maar het is een hele... Dat is moeilijk genoeg, denk ik, om daaraan te komen. We zijn al lang blij dat dit de punten zijn. Het is niet voor niks geweest, al die oefeningen. Ja, want we hebben de hoge scores tot het einde bewaard, zo te zien. Ja. Geef maar even de reactie op die score bij Natalia. Ja. Dan blijf ik hier. Maar Oscar, wat een show hebben jullie neergezet. Ja, fantastisch. Dankzij Judith hebben we dit bereikt en ik ben er toch trots op. Nou, Judith, het leek wel alsof je acteerles hebt gehad. Ja, dat moet ook als je danst. Een klein beetje drama zit er wel in, toch? Nou, er was heel veel drama. Jullie kunnen zo aan de nieuwe musical meedoen. Heerlijk om te zien. Volgende project. Volgend project, daar houden we jullie aan. Alle kijkers thuis schrijven dit heel snel op, hoor. Ja, dat is goed. Maar ook leuk om jullie zo samen te zien. Jullie zijn helemaal afgestyled. En wie heeft de styling gedaan bij jullie? Ja, dat hebben we toch wel samen gedaan, ja. Nou, het klopt in ieder geval helemaal. Hoe voelt het nou om hier in de Green Room te staan na deze prestatie? Ja, trots. Toch wel, ja, absoluut. Ik bedoel, de voorgangers haalden hoge punten, dus dat brengt toch al wat extra spanning mee om te laten zien wat je kunt. En dan toch nog dit bereik, ja, wij zijn trots. En nu alweer zin in de volgende dans? Ja, we zijn al druk bezig, dus... Oh, wat spannend, wat spannend. Nou, ga nu maar eventjes lekker wat drinken en een knabbeltje nemen en even bijkomen van deze topprestatie. Doen we. Komt helemaal goed.
Nu alle dansers en danseressen in de green room even bijkomen om het even allemaal op zich in te laten werken, kunnen wij eventjes kijken naar wat we vandaag allemaal gezien hebben. In this field, I see all the colors in you. Multicolor. I see all the colors in you. Dance for me, dance for me, dance for me, oh, oh. I never seen anybody do the things you do before. They say, move for me, move for me, move for me, eh, eh. And when you're done, I'll make you do it all again. Lovers in the night, though it's trying to ride. We don't know how to rhyme, but damn, we try. But all I really know, you're where I wanna go. The part of me that you will never die. I'm all shook up. Yeah, yeah. Well, my tongue gets tired when I try to speak. My inside shaking like a limb on a tree. There's only one care about his body and mind. That's the how that girl I'm alone so fine. Why she talk? I love it when you do it like that. And when you're close up, give me the shivers. Oh, baby, you wanna dance till the sunlight cracks. And when we say the party's over, then we bring it right back. And we say, Nou jeetje, heerlijk om al die filmpjes even terug te zien. Dat frist het geheugen heel erg goed op, toch? Ja, want uiteindelijk moet er straks ook gestemd gaan worden op de beste. Nou, dan krijg je het allemaal nog een keer te zien hoor. Maar het is in ieder geval fijn om nu alvast op je laten in te werken wie het allemaal op welke manier hebben gedaan. Ja, en ik vind het dan ook wel weer eventjes lekker misschien om te weten zo van... Wist jij, ja dat wist jij, maar ik ga het toch nog een keer zeggen... De jury heeft een hele grote stem, hè? Ja, zeker heeft de jury een grote stem. Zij hebben nu al die cijfers gegeven en daarmee gaan ze in ieder geval 1 iemand alvast naar de finale brengen. En degenen die nog niet rechtstreeks naar de finale gaan, die moeten nog bij die jurypunten op punten gaan verdienen. Maar wie er wel naar die finale gaan, dat gaan we nu alvast bekendmaken. De derde plaats is op dit moment voor Bernie en Petri. Nou, Bernie en Petri gaan dus met in ieder geval een mooie score door naar de volgende ronde. Wie ook doorgaan naar de volgende ronde, die hebben we zojuist nog gezien. Dat zijn Oscar en Judith. Ja, en dan wie zich rechtstreeks gaat plaatsen. Het was een monsterscore. Jij zei het nog. Zullen we het samen zeggen? Dat is goed. En de eerste plaats, rechtstreeks door naar de finale, zijn... Ricardo en Inge. Nou Joyce, ik ben benieuwd hoe dat dan gaat in de green room. Ja, hoe voelt dat nu zo, Ricardo? Meteen door naar de finale. Ja, dat voelt supergoed natuurlijk. Ik ben enorm blij, maar dat zet ook de druk alweer hoog voor de volgende keer. Nou, we hebben hoge verwachtingen voor de volgende keer. Heb je al iets in gedachten voor de volgende show? Ja, we zijn al een klein beetje aan het trainen. Mag ik hem al noemen? We laten het nog even geheim, denk ik. Ja, prima. Maar er komen wel wat liftjes terug. Ja. Ik ben heel benieuwd. Dus... bewijzen, hè? Sportschool. Nou, dat belooft wat, Ricardo. Ik ben wel heel benieuwd nu. Ja, ik ben ook benieuwd. De druk was er hoog en zij maken het nog even wat hoger. Dus, Ik voel hem. Ja. Maar jullie staan alweer een stapje dichter bij die mooie beker hiervoor, denk ik. Ja, laten we niet op de zaken vooruit lopen. Het zou mooi zijn, maar zover zijn we nog lang niet natuurlijk. Nee, we gaan niet op de zaken vooruit lopen, maar we zien jullie in ieder geval wel terug in de finale. Gefeliciteerd. Ja, nou weten we eigenlijk wat de top 3 is en wie rechtstreeks naar de finale gaat. Maar nu
Kijkers thuis, is het aan jullie. Want jullie moeten gaan stemmen. Ja, want het is natuurlijk zo dat een finale met 1 paar een beetje saai zou zijn. Dus jij kunt er thuis voor gaan zorgen dat er nog meer mensen zich bij dat paar gaan voegen. Hoe doe je dat? Ga naar de website, stem op jouw favoriete paar en zorg dat zij zoveel mogelijk punten halen. Dat wordt opgeteld bij die punten van de jury. En wie weet zie je ze dan in de volgende aflevering wel heel hard juichen, omdat ze bekend worden gemaakt als mede-finalist. Ja, jury. Zijn jullie een beetje tevreden met de uitkomst, Nick? Ja, zeker, tuurlijk. Ik ben eigenlijk vergeten te zeggen dat in deze aflevering heel veel mensen heel veel afstanden, hele grote afstanden hebben moeten afleggen. Ik heb mensen uit Maastricht moeten combineren met iemand uit Koningslust, van Weert naar Baarlo, noem maar op. Dus dat hebben ze er eigenlijk allemaal voor over gehad. Dus door de hele provincie heen hebben ze gereisd in die 6 weken om dit er neer te zetten. Toch? Nou, Joanna, er is heel wat neergezet. We hebben nu dus 1 finalist, nog 10 die in de wachtkamer zitten waar op gestemd kan worden. Waarom is het zo belangrijk dat er gestemd wordt? Nou, ik denk voornamelijk ook voor de support. Ik denk dat dat heel veel doet en dat het de kandidaten heel veel energie gaat geven voor de volgende shows. Ja. En ze daar nog meer kunnen gaan knallen. Dus stemmen allemaal. Ja, en... Ja, daar mag zeker voor geklapt worden. Ja, zeker. René, heb jij nog tips voor de kandidaten wat ze kunnen doen om stemmen te werven? Want jij weet hoe het is. Ja, vorige keer hebben wij heel veel gedaan op social media. Niet vergeten. Instagram, Facebook, et cetera. En misschien een filmpje maken op TikTok. Dat helpt altijd. Ik heb dat niet gedaan en toen was TikTok nog niet booming. Maar ik heb nog heel wat stemmen gekregen, helemaal vanuit Curaçao. En daar ben ik heel blij mee tot de dag vandaag. Ja. En Monique, dan gaan nu al die paren weer volop oefenen om dus de dance of de finale te kunnen dansen. Wat kun je ze nog meegeven waarin ze in die korte tijd nog beter kunnen worden? Vooral heel veel oefenen. En het doen. En samen er iets moois van maken. Ja, gewoon volop aan de slag met elkaar. Dat zou ik ze mee willen geven. Nou, dat gaan we terugzien dan wie er het hardst geoefend heeft en wie daardoor dan misschien ook in die finale nog gaat uitblinken. Wie Ricardo en Inge nog kan inhalen en van die troon gaat stoten. Voor nu was dit in ieder geval de laatste voorronde van Dancing Peel en Maas. Heel erg bedankt aan iedereen hier in het publiek voor het komen. En uiteraard een groot applaus voor onze jury. En natuurlijk heel erg bedankt voor het kijken. Krijg je nou niet genoeg van Dancing Peel en Maas? Morgen is ze er weer, hè? Joyce staat de hele tijd in die green room tijdens het make-uppen, dadelijk tijdens het omkleden. Zeg maar, als iedereen weer naar huis gaat, om eventjes te kijken hoe die sfeer is. Die gaat zij peilen. Dat is morgen te zien hier op Omroep PNM. En volgende week, dan zie je dus wie er uiteindelijk nog zoveel stemmen heeft gehaald dat ze toch nog door zijn naar de finale. Voor nu, dankjewel. Dank jullie wel. En tot volgende week. Tot de volgende. Dancing Peel en Maas wordt mede mogelijk gemaakt door deze bedrijven.